Weet je, zodra je sterft, wordt je identiteit een lichaam. Mensen gebruiken uitdrukkingen zoals breng het lichaam, laat het lichaam zakken op de begraafplaats enzovoorts. Mensen noemen je niet eens meer bij je naam die je je hele leven hebt geprobeerd indruk op ze te maken. Leef een leven om indruk te maken op de schepper, niet op de schepping. Neem risico's. Geef geld uit aan de dingen die jij leuk vindt. Lach tot je buikpijn krijgt. En dans. Zelfs als je er heel slecht in bent, dans. Poseer gek voor foto's. Wees soms kinderlijk. Want de dood is niet het grootste verlies in het leven. Verlies is wanneer het leven in jou sterft terwijl je nog leeft. Vier dit feestje die leven heet. Gewoon. Pensé.